Welkom bij weer een nieuwe video. Vandaag ga ik een iJournal pagina voor jullie maken. En dat ga ik de komende tijd ook doen. Ik ben het nodig om mijn hoofd weer leeg te maken. En ik wil simpele iJournal pagina's gaan maken. Niet te veel werk, gewoon hele simpele technieken. Gewoon dat ik lekker bezig ben. En dat ga ik de komende tijd doen met nieuwe verfjes. Ik heb heel lang gewerkt met de oude Dilutions verf. Ik heb op een gegeven moment de potten weggezet. Ik ben toen overgestapt op de verfjes van de Folkart. Bevalt mij heel goed. Maar ik heb eigenlijk ook altijd met heel veel plezier gewerkt met de Dilutions paint. Het enige nadeel wat ik gewoon aan deze potten vond, is dat ze heel snel uitdrogen. De verf wordt heel snel dikker. Je kunt dat in het begin nog stoppen door elke keer een beetje water erin te sprayen, de verf te gaan mengen en dan was het wel weer goed. Maar op een gegeven moment drogen de potten gewoon uit, de verf wordt heel dik en ik vond het niet fijn meer om mee te werken. Dus ik vond het ook jammer om de potten weg te gooien. Ik heb ze er toch maar neergezet. Ik ga er nog wel wat mee doen, maar op een hele andere manier als dat ik normaal gesproken werk. Ga ik toch gewoon mijn verf wel opmaken. Maar voor de nieuwe video's die ik maak, ga ik dus gebruik maken van mijn nieuwe flesjes Dilutions. Dilutions Paint heeft nieuwe verf uitgebracht in kleine tubes. En dat zijn staarttubes, die staan op zijn kop. En dat is natuurlijk heel fijn, want dan zit altijd de verf onderin en werkt gewoon wat fijner, wat sneller. Ik hoef geen verf er meer uit te halen met mijn spateltje. Ik kan gewoon een klein beetje verf op mijn glasmat doen en van daaruit kan ik gaan werken met de verf. Precies hetzelfde als ik ook doe met mijn Folkart verfjes. Zo ga ik dat ook doen met mijn Dilutions verf. Ik heb 9 verschillende kleuren aangeschaft. Ik ga de komende tijd kleurcombinaties maken. En natuurlijk hoeven jullie niet dezelfde verfjes te hebben als ik. Je kunt die kleuren ook gebruiken voor jouw eigen verfjes. Vaak kun jij de kleuren wel vergelijken met verf die jij misschien hebt. Misschien heb je Amsterdam verf. Misschien heb jij wel Folkart verf. Nou, daar zitten al die kleuren die hier in de Dilutions flesje zitten, kun je ongeveer ook vergelijken met de andere merkenverf. Dus het is niet zo dat je alleen met de Dilutions verf deze technieken kunt gaan doen die ik ga doen. Dit is ook gewoon een acrylverf, dus eigenlijk kun je gewoon alle merken acrylverf daarvoor gebruiken. Nou, 9 kleuren kan ik heel veel verschillende combinaties mee gaan maken. En ik ga het altijd aanvullen met wit en zwart. Nou heb ik wel verf gekocht in wit en zwart, maar het wil niet zeggen dat ik de accenten altijd in verf ga aanbrengen. Ook met markers zoals Posca markers, gelpennen. Nou, dat zijn allemaal manieren ook om ook in wit en zwart accenten aan te brengen die jij kunt gebruiken om jouw iJournal pagina nog mooier te maken. Doodelen doe ik voor bijvoorbeeld heel veel. Tekeningetjes maken, schrijven. Dat doe ik vaak met mijn markers, dus dat ga ik ook niet met mijn verfjes doen. Maar ik gebruik heel veel masstencils en dat vind ik wel fijn om met verfjes te gebruiken. Maar ik ga het de komende tijd allemaal laten zien. Ik ga ook werken op achterzijdes van iJournal pagina's die ik al eerder heb gemaakt. Ik ga, als ik al een video heb gemaakt over de iJournal pagina, ga ik de link wel vermelden onder in de beschrijving van de video. Ik ga ook alle kleurnummers vermelden die ik voor de video heb gebruikt. En heb je vragen, stel ze mij gewoon. Heb je opmerkingen, zet ze er ook in. En heb je nog niet geabonneerd op mijn videokanaal, doe dat vooral. Elke woensdag, elke zondag gaat er sowieso een video komen. Maar omdat we met z'n allen in een rare tijd zitten, we zitten veel thuis. Misschien heb je tijd over dat je wat extra kunt hobbyen. Nou, dan wil ik jullie net een beetje extra inspiratie gaan geven. Dus ik ga proberen om wat vaker een video te posten dan de gebruikelijke woensdag en zondag. Maar ook ik moet thuis zitten, heb mijn kinderen ook thuis. Dus
ja, ik moet schipperen met mijn tijd, maar ik heb het ook nodig. Ik heb het nodig dat ik even een half uurtje, een drie kwartier op mijn zolder ga zitten. Dat ik even mijn hoofd weer leeg maak en ja, dan kan ik net zo goed even de camera aanzetten. Kinderen liggen in bed, kan ik even heerlijk gaan zitten freubelen. Dat ik eventjes weer tot mezelf kom. En is mijn man thuis, dan is het helemaal geen probleem. Hij werkt gewoon. Hij werkt in ploegendienst. Dus ja, hij is geregeld thuis. Kan ik ook rustig even naar boven om ja, even mijn hoofd leeg te maken en gelijk een video voor jullie te maken. Nou, ik ga wat dingetjes klaarzetten. Ik ga lekker aan de slag. En ja, ga gewoon kijken. Ga de muziekje onderzetten en ga gewoon kijken wat ik aan het doen ben. En heb je vragen, stel ze mij gerust. Nou, ik wens jullie in ieder geval heel veel kijkplezier bij deze video.